Nee, ik was er vooraf niet mee bekend. Maar ja, ik vind het wel heel leuk nu ik het zie. Uiteindelijk is ADE natuurlijk gewoon veel te groot. Dat is natuurlijk gewoon... Ja, het is heel groot, ja. Dat is mijn conclusie in ieder geval. Waardoor je totaal... Ja, je hebt totaal geen overzicht. Nee. Je moet mensen... Ik zit ook niet heel erg in de dansmuziek. Je moet echt mensen weten die dan weten wat dan leuk is. En dan moet je ook nog een beetje vertrouwen, die mensen. Eigenlijk moeten vrienden van je tegen je zeggen van... Hey, dit is tof, ga met me mee. Ik heb er verstand van. Dat is, hoop je eigenlijk dat gebeurt. En... Maar ja, als je de site opent of je naar het blokkenschema kijkt, dan word je helemaal... Vooral als je al die DJ-namen niet kent, dan heb je geen idee waar je naartoe gaat. Ja, inderdaad, dat is heel veel. Ja. Ja, dat vind ik wel leuk aan ADE. Je weet wel dat het een hele stad is, maar het is ook heel herkenbaar met die simpel als die vlaggen, dat werkt gewoon heel erg goed. Ja, inderdaad. Weet je gewoon waar je moet kijken. Ja, en dat vind ik ook wel leuk, als je ook al ben je niet naar iets op zoek. En door de stad ziet, denk je, dan hebben ze hier nou ook weer iets. En hier ook weer van die vlaggen. Dus dat vind ik wel goed gedaan. Okay. Ik hou ook wel van de uitstraling die het heeft.